Goedemorgen. Oh, hallo, Bas van der Zwaan. Ja. Ja, dan nemen we gewoon een ander project. Dat is geen familie of zo? Ja. Oh, ook nog. Hallo. Goedemiddag. Morgen is het nog, ja? Ja. Tenminste. En wat is Dat dat? is een neef van me. Dat is de oude boerderij. Het hebben we overgenomen en gaat die restaureren. Dat ging ook wat te ver. Ja, Omdat... te veel werk. te veel werk. Maar dat is nog een redelijk jonge neef, of niet? Ja hoor. Ambitieus hè? Als ik nou even met de neef zou willen praten, wat moet ik dan zien? Moet ik dan doorheen of doorheen? Ja. Want welke is het? Ja, hier is daar bovenaan stoel. Die met dat vetje op? Ja. Oh nee! Ja toch? Nee. Nee. Goedendag. René? Ja. Ah, kijk. Oorlogsgebied hier zo, hè? Inderdaad. Hallo. Hoi, Bas van der Zwaan. Nee, Kams, hoi. Godsamme man, dit is nog even een projectje. Leuk project, toch? Nou, we zijn ooit eens een keer heel langs geweest. En met, Ach, daar is ze toch. Mooi. Goedemorgen. Hoe is het met Oog? Oh, het gaat lekker zo. Ja, Ja, rustig ja. aan. Want die meneer hebben we ooit ook al eens in Ongerweg gehad. En toen ging het over, de oorlog, bevrijding, hè? ja. De bevrijding, ja. Ja. Dat bij de buurman hebben ze toen nog in de kelder gezeten, als ik me niet vergis. Ja. Dat is een dekal. Dat is aan de kant. Op die bocht, ja. Dat is ook familie. Och, wat Ja, leuk. grootvader inderdaad, ja. Och, wat leuk. Dus nou hebben we opa al gehad in de uitzending en nu zit de kleinzoon in. Cirkeltje rond, ja. Hé, maar wat ik zeg net veel werk. Ik zit in een oorlogsgebied. Ja. Waar Ja. is het vroeger ook, hè? Ja. Maar wat een fantastische plek, man. Ja, aan het water. Oh, Ja, maar dat is dus mee. Dat was ja. uiteindelijk de woning inderdaad. We willen uiteindelijk hier komen wonen, dus... ja. is dat een soort van jongensdruim dan, de Oetkump? Ja. Want Het is wel- wie al best ik? 29. Ik zeg al van, ja, we zijn een meter hoog, een turf hoog, zeg maar spreekwoordelijk gezegd, dat ik hier wil komen wonen. Dus uiteindelijk toch wel, ja, ik droom wat ze wagens maken. Ja, wagens maken. Zeg maar. Want vroeger, toen het tegen turf hoog was, toen was dit nog wel gewoon bewoond en zo. Toen was het boerderie. Toen stingen hier ja, koeien, stieren zeg maar. Maar stingen hier eigenlijk het vetvee eigenlijk. En dan zit er in één keer kamps, die zit er dan tussen. Die Ja. mag wel een beetje helpen. Ja, Dus Inderdaad. die is ook echt al op de boerderij best goed ja, geworden. inderdaad. Ouders hoes, ja, ik ben hier goed gebracht, ja. Fantastisch. Maar, ik zie ja kijk, daar had wat is het? De boktor of zo? Of de termieten? Ja, ja, de houtworm zit er gewoon in. Dat is eigenlijk nog ja, het beste span eigenlijk. Dus die komen ook terug, weer gerestaureerd. En weer ook constructief weer gebruikt, zeg maar, houten span. Dus het moet ook echt zijn werk doen. Ja, ik mocht gelukkig afbreken. De ene vindt het jammer, de ene zei van het moet. Want die komen palen in de grond. Je moet de 20 palen gebouwd worden. Maar gewoon deze morgen nog weg dan? Ja, tot de grond wordt er afgebroken. Hans. Wow. Ja, en dan met dezelfde steen weer opbouwen. Dus een mooie hoop met veldbrandstenen maken. Hoor. En dan ja, monnikenwerk gaan doen, zeg maar. Afkappen. Ja, allemaal schoongemaakt, allemaal zuiver gemaakt. Ja. Oh jong, waar begint ze aan? Nou ja, als ik zeg van ik heb dit altijd gewild, Ja, dan is het een... dan werd ze worst het voor thuis. ja. Ga je er alleen wonen? Nee, gelukkig niet. Met? Dus zou het gaat goed zien, met een vriendin. Oké. Ja. En, Ja, die zit dat ook zitten? Ja, niet altijd. Niet altijd. Nee, maar goed, we hebben nu om de bocht, zit je bij mijn grootvader geweest. Ja. Dat was een appartement, nog steeds, hebben we verbouwd. Dus dat we wel netjes fatsoenlijk kunnen wonen en toch verbouwen. Dus ja, dan wonen ze bieden in een eigen bouw, dus ja, wat wil ze nog meer dan? Misschien kun je er even heen lopen, Pascal, als je hier om het hoekje kijkt, hoe het er bij opa uitzag. Want dan sta je precies aan de andere kant. Ja.
En dan zuus ze eigenlijk de binnenplaats. Ja. Ik weet niet of je nog beelden hebt van de vorige keer. Ja, zeker. Want dat is een wereld van verschil. Want we zien een tijdje geleden zien we heel langs gereden. En toen worden ze door bij opa worden ze ook in het metselen of zo. Ja, klopt. We hebben dat gaan super geschoren. Toen hebben we het gestraald, voorgoed gekapt en biegenwerk. En nu is dat is pas op de gevolg weer. Dus, Oh, dus dat worden ze toen aan het doen. ja. Ja, we hebben dat, hè? Dat als we op plekken komen waar we ooit eens een onderweg hebben opgenomen, ja, dan kijk ze dan toch altijd met meer dan gemiddelde belangstelling naar. Wat zien de plannen eigenlijk? Want dan ga je met de Aldestein, ga je ze dus neerbouwen, maar wordt het ook weer boerderijstijl dan? Ja, sowieso. In dezelfde stijl wordt het gebouwd, ook in deze stijl van metselen, zeg maar. Hè? Dus strakke koppen. Och, verrek. Ja, dus lange steen, korte steen, voor het zicht aan, wordt precies hetzelfde opgebouwd. Dus nee, wildverbouw wat ze tegenwoordig doen. Dus eigenlijk, het aanzicht wordt precies hetzelfde. De ramen krijgen dezelfde motief, dan wel met de isolatiewaardes wat verplicht zijn tegenwoordig van de gemeente Oud. Met de dakspanten komen terug. En hier in het midden komt een grote vierde eigenlijk. Dus hier in het midden loopt eigenlijk tegen de kapbaan voor de boerderie. En dan hebben we een grote stalen wenteltrap en een brug van gedeelte A, zal ik maar zeggen, naar gedeelte B. Dus dan ken ik mijn eigen mooie kwie, want die zit in een constructiebedrijf. Dus dat is wel een mooie combinatie. Kijk, ja. Oh, dus ja. Dus je kent dan straks ook bijvoorbeeld potentiële klanten, zonder even de naam van het bedrijf te gaan noemen, want dat mogen we niet. Maar ik kan zeggen van, daar komt bij mij toe eens even. Ja. Onder het genot van een kop koffie inderdaad. Ik kan zeggen van, ja kijk, dit kunnen we doen. Dus, kent ze lu over en dit doorlap, is dat? Is dat een kameraad of zo? Nee, is werknemer. Werknemer? Ja. Nu en dan mag ik ze loslaten hier. Ga je dat dan in de, hoe moet ik dat zeggen, in de verloren urkens of zo? Of op de... Bijvoorbeeld, aan de weekenden, avonduren. Dus de komend jaar tot anderhalf. Want hoe lang zit je nou bezig met het slopen? Dit gedeelte slopen zien we pas 2 weken aan de gang aan. Dus dat ging is redelijk snel gegaan. Eerst de pannen afpakken. De pannen zelf moesten afpakken, zie je de oude Hollandse pannen, gelijk die. Ja, en die moesten gewoon weer terugleggen, dus 1 voor 1 afgepakt. Hoe ga je dat volhouden? Gewoon die dan goed slapen. Ja? Ja. Ja, let ze wel een beetje op zichzelf. Ja, dat wel, ja. Ja, want het is... Dat kan ze geen 10 jaar doen, dat weet ik ook. Nee, maar ja, ze zeggen wel, het is de nieuwe tijdsziekte, hè, de burn-out. Hè? Ja. Dus neem niet te veel huid op de vork. Maar voor ik heb geluk als ik in bed lig slaap. Ik begin geen elastisch lief, dus dat is een geluk voor. Dus dan ben je de hele dag gewerkt, dan ga je in bed liggen en dan ligt niet leuk voor die vriendin. Ja, ja, proefwerk, ja. Maar is die vriendin ook wel een beetje het type wat op tegen let? Ja. Ja? Ja, gelukkig wel, ja. Wie had ze? Nandi. Nandi? Ja. Nou, dat is wil ze niet dik de naam, hè? Nee. Dus u ze zeggen van dat kunt ergens van de andere kant van de wereld, Nandi. Nee, maar ik heb gewoon de eerste. Dus, hoe de eerste? Ja. En hoe lang kind je ook gehad? We hebben nu een jaar gehad, bekend 10 zelfs. Oh. Dus we kennen elkaar wel redelijk goed, ja. Oké, want dit is wel een avontuur, dit moesten we wel samen willen, hè? Sowieso, sowieso. Dus niet gaat wat ze lang moet doen, want dan heb ze een groot huis en zit ze lang. Dat weet ik niet. In hoeverre heeft Nandi nou ook bepaalde plekjes in het huis waarvan ze zegt van zo wil ik dat hier hebben? Want ik ben natuurlijk van qua interieur, de constructies en zo. Ja, het ruwwerk, zou ik maar zeggen. Ja, meestal is natuurlijk, ik heb een architect getekend en vandaag is het eigenlijk weer. Dus, indelen zal nog wel komen, dus dat zal nog heel even door. Maar de architect heeft getekend. In hoeverre heeft zich dan het handje van de architect vastgehouden? Zo weinig mogelijk. Toch? We hebben een pakket van eisen gemaakt. Van, we willen bijvoorbeeld een tuin. Ik moet bijvoorbeeld van staalelementen erin terug kunnen brengen. En we hebben een paar architecten gevraagd van laat uw visie daar eens op los. En deze was eigenlijk het meest out of the box gedacht. En daar heb ik voor gekozen. Oké, maar heeft bijvoorbeeld Nandi nog bepaalde dingen van niks ten nadelen van mannetje vrouwtje, maar bijvoorbeeld de keuken, dat haar domein wordt voor wat betreft van zo ga je het roet zien? Nou ja, nee, zoiets voor nog niet. Nee? We hebben niet op zich dat vooral... Of besticht degene die hier achter ons voor nu steeds? Nee, redelijk ouderwets ingedeeld in de relatie bij ons. Traditioneel? Ja. Nee, maar daar is niks mis mee, als die goed kan zorgen. Hey, maar
die dingen, hè? Wie noemt ze dat? Stalen balken, ja. Die stalen balken. Werden die hergebroekt? Ga je er nog iets leuks mee doen? Nee, die kan we niet gebruiken. Nee. Ik heb een stalen portaal in wie ze dat nemen, wat eigenlijk de stabiliteit moet terugbrengen in het Gaansgebouw. Want dit zijn natuurlijk muren van 40 centimeter en dan komen we uiteindelijk weer 2 keer een enkele moer met een spouw. Wie oud zijn die moeren? De boerderij aan die kant, dat je de vorige keer zit geweest, is echt uit de jaren 1800. Begin 1800 en dit is 1895 zo gaat. Wat grappig eigenlijk dat ze toen ook al met dat verband bezig worden. Zo van, het moet er wel een beetje leuk uitzien. Ja, dat is constructief, hè. Omdat de muren zo dik zijn, dus de vlagt eigenlijk de muur in elkaar. En dat maakt de muur zo sterk. Dus het was meer praktisch dan cosmetisch? Ja. Dat we dat tegenwoordig wildverband hebben, omdat dat een stuk sneller werkt. Dus, Maar ik vind dit te gek. Wordt dit nou de entree straks? Nee, de bruggen moeten weg. Want dat is een ander kamer. We mogen wel een Frans balkonnetje maken, zeg maar. We mogen tot de helft van de voer van balkon maken. Dus, dat ga je zo ook doen? Ja. Een Frans balkonnetje. Ja. Wie leuk is dat? Ja, uit de pui en dan kun je vanuit de woonkamer fijn een kop koffie drinken aan het water. Dus dat mag je even wegdenken. Maar... Wat een ellende wordt dat, hé. Maar de best denk ik nog wel 2 jaar bezig voordat ze erin zit. Misschien wel 3? 2 jaar. 2 jaar. Positief, optimistisch denken. Hè? Zullen we dan nog een keer terugkomen, jongens? Ja, zeker. Is het goed? Ja, zeker. Ja, het wordt zo lang. Ja. Dan wordt het zo'n beetje zo'n familietraditie. Dat we hier in... Ja, maar je zit inderdaad nog bij mijn moeder een keer geweest. In de café. Was dat die man? Ja. Dat was eigenlijk al een cirkeltje rond natuurlijk. Ja. Ja. Te gek. Nou, tot over 2 jaar. Ja, hey, en nogmaals, let op zichzelf. Niet te hard werken. Ook een beetje plezier maken. Want het sociale leven zal sowieso wel een beetje in het gedrang komen. Maar we komen niet dat je goed van hebt. Met de MRT. Ja, dat was. Veel plezier. Komt goed.